4x100 meter. Meisjes junioren. En onderweg, 078 met Lena van Lee, PSC Rotterdam met Fleur Thijsma, Ilion met Lisanne Hagens, Atletiek Maastricht met Pien de Ruiter, Vamos met Sophie Klumper en PSC 19 met Marit Redeker. Het eerste wisselpunt. 47-45 is die tijd uit de eerste serie daar straks voor Ilion. Het gaat weer razendsnel in deze finale bij de meisjes junioren mee. De laatste wissel voor Ilion. Dat gaan we ook nog krijgen. Ruim aan de leiding voor PSC 19. Wat wordt de tijd voor Ilion? 47-41. Weer sneller.